en Ten Brinke zijn er klaar voor. Zwanen neemt meteen de leiding. Ten Brinke kan op de eerste paar proeven tempo nog niet volgen. En dan komen er geruchten over een tijdstraf voor de eerste vier startnummers. Die zouden allemaal 3 minuten tijdstraf krijgen. Nou, moet ik nog zien. Ik geloof er niks van. Het is eerst een gerucht, maar daarna wordt het werkelijkheid. De eerste vier startnummers worden bestraft. En de sfeer slaapt om in het teleur. Kort grimmig. Wij rijden rally voor ons plezier. Dit spel dat kost heel veel geld. We steken er heel veel werk in. En eigenlijk zijn we hier iets over iets aan het zeuren. Ik vind het heel jammer. Is het een inklokfout of een verkeerde mededeling van de organisatie? Voorlopig klassement verkeken voor Ten Brinke en Zwanen. Bob de Jong neemt dan de leiding, maar hij gaat de fout in op het industrieterrein. En Jeroen Zwanen knokt zich terug met de Ford Focus World Rally Car. Zet alles op alles. Maar door een lekker band wordt het verschil tussen Zwanen en Ten Brinke weer kleiner. 4 topnavigatoren gaan de fout in. Zegt dat iets over hun of zegt dat iets over de onduidelijkheid van de organisatie? Nee, daar gaan we er even geen uitspraak over doen, maar ik denk een stukje onduidelijkheid. Want jij bent ook een topnavigator en anderen ook. En die gaan niet de fout. Nou, ik heb wel bewust gekozen om op safe te gaan. Maar als je 3 minuten te laat bent, dat kost geen straftijd. Alleen 3 minuten te vroeg wel. En ik heb er risico niet genomen. Bob de Jong leidt, maar in de stromende regen rondom 8 maal vechten Jeroen Zwanen en Bernard Ten Brinke weer een geweldig duel uit. Zwanen heeft het lastig in de regen. 270. De wedstrijd is er niet gedaan. Kan er veel gebeuren. En Ten Brinke ruikt zijn kans. Ik ga het vieren en wordt het afgepakt, dan is het zo. Heel jammer. En waar had hij nou precies gedaan? Op dat lange rechte stuk waar je het onverhard in gaat. Ja, ja. Was je hem ook helemaal kwijt? Ja, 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 ja. En toen vanaf dat moment heb ik 400 meter gewoon zonder motorvermogen. Dus helemaal glijden. Dus, en ik alles los en ik denk, hij doet het weer, maar deed ik niet. Ben ik vol op een boom gegaan. Ja, ja, rechts langs de Marshall, achter het weiland heen, zo er weer terug op. Ja, is dat dan het moment dat Ten Brinke de wedstrijd verliest? Hij strandt op 3,9 seconden. De tijdslag wordt na protest teruggedraaid. Zwanen voor Ten Brinke. Positie 3 nu voor Bob de Jong. Ik denk dat de rallysport hierbij niet wint als dit te ver aansleept. Dus, Vormvat van de organisatie straftijd werd teruggedraaid. Zwanen leidt het kampioenschap voor Bernard Ten Brinke. De twee smaakmakers van het NK komen elkaar weer tegen in Hellendoorn.